Hey jongens en meisjes, goedemorgen. Ja, Limburgse revolutie op Instagram. Ik wil toch even reageren op de video van al die influencers die ineens plat gaan kallen en waar dan zich heel veel lui bij aansluiten omdat ze menen dat het gaat nuits is. Maar het is niks nuits. Er zijn lui, vergeet dat niet, er zijn lui die zich al jaren inzetten voor de Limburgse taal. Maar die jeugd op vandaag, die nu alleen naar TikTok of naar Instagram kijkt, die weet dat niet. Maar dit filmpje is ook voor die poeten, voor die kutpoeten. Er zijn lui die zich al jaren inzetten voor de Limburgse taal. En niet alleen de influencer. Ik wil even dat dat duidelijk is. En ook het Huis voor het Limburgs, wat zich al nu, ik geloof 2 jaar bestaan ze nu, ontzettend hellend maken is om ons Limburgse taal een echte unieke taal te krijgen. Maar bijvoorbeeld hier, er is een Limburgs kwartet, er is Limburgse stickers, er is nog een Limburgs kwartet, er zijn het spelke met de Limburgse liedjes. De Bijbel is zelfs in het plat vertaald. Er is een scheurkalender met Limburgse liedjes en spreuken. Er zijn platen. Alle Limburgse bands die brengen gelukkig weer dialectplaten uit. Wie schoon is dat nu? Wie schoon is dat nu? En er zijn bijvoorbeeld hier voor de voorleesbuikjes in het plat. Dus wat ik wil zeggen, het is hartstikke goed wat gedaan Vera Oero en Lotte uit Limburg en weet ik wie ze allemaal lezen. We moeten vechten voor ons Limburgse taal. Er zijn ook lui die organiseren bijvoorbeeld een Schelle Wikseldag, nu al voor de 4e keer. Op Kasteel Limburg, op 12 juli. Wordt alleen maar plat gekald. Er zijn lui die organiseren in Joorbeek een kal- en zing platmiddag. Ook 5 september wordt ook alleen maar Limburgse liedjes, Limburgse muziek en Limburgse teksten. Hier, ik lees in de gezet dat behoud van de Limburgse taal. De provincie trekt weer 3 miljoen uit voor 4 jaar tijd, dat is natuurlijk veel te min, om de Limburgse taal te bevorderen en te stimuleren onder de jeugd. Dan gaan ze een app maken en AI met alle varianten in het Limburgs. Ja, op zich is dat goed, op zich is dat hartstikke goed. Alleen, we hebben nu ons ouders nodig. We hebben de oma's en de opa's nodig. De oma's en de opa's die naar die poeten plat blijven kallen. We hebben papa's en mama's nodig die plat blijven kallen. Want als opa's en oma's die plat blijven kallen dadelijk dood zijn er geen papa's en mama's meer die plat kallen. En daarom kent ze die wel een app downloaden, maar hele typische woord in het Kerkraads en in het Venlo's en in het Zittisch, die gaan allemaal verloren. Want dat kent AI niet, omdat nemers die woord in A ziet of niet meer schrift. Het plat schrijven. Nou ja, ik mail en app in het plat. Maar dat doe ik ook fonetisch. Ik kan niet met veldelijke rekening houden, want ja, dan heb ik 300 mannen voor me her. Dus ik doe het fonetisch en met iedereen dat ik vertel en dat ik schrijf, dat snapt wat ik bedoel. Het is geen probleem. Zingen in het plat. Geen probleem. Maakt niet uit of ze een fout maakt. Neem gewoon dich voor om ons Limburgse taal en daarmee ook de cultuur. Want de cultuur is ook net zo belangrijk als de taal. Dat hoort bij een. De chauterie, de processie, de kermissen. Wie oud is het niet? En we zijn nu helemaal gek geworden met regeltjes en beveiliging en het is ongelooflijk. En vroeger deden we hetzelfde, zongenregeltjes, zongenvergunningen. En er gebeurde niks. Ja, dan wordt we zijn op de moel gehouden, maar ja, dan houden we het zelf dan nog gemaakt. Dus ik bedoel maar, Vera Ubu, Lotte uit Limburg, ken je, het is goed wat gedaan, het is chic, maar vergeet vooral niet de lui die ook vechten, al jarenlang vechten voor de Limburgse taal. Hier bijvoorbeeld t-shirts. Daar ga je 2,50 van naar het Huis voor het Limburgs, naar project Schulke. Zoek ik dat eens op, project Schulke. Wie schoon is dat? Ik hoef er geen volgers meer te krijgen. Ik wil op het kasteel Limburg een chique middag, in Joorbeek een chique middag. En ik wil gewoon dat er alleen maar plat,
gemoeld, gekaald, gepraat. Ik weet niet wie ze het over de provincie deelt. En vooral gezongen. En er moet ook gewoon gelachen worden. En lachen hoeft niet alleen in het plat. Lachen kent ze ook in het Hollands. Dus als er eens en probeert plat te kallen, lach hem dan niet uit. Verbeter hem niet. Steun hem. Steun hem, stimuleer hem. Want er is er nog veel angst bij jullie die in het Hollands opgegroeid zijn. En dan denken we, ja, oh, plat, ik ken het platkallen. Ja, maar jongens en meisjes, stimuleer die. Verbeter ze maar op een leuke manier. Nee, direct uitlachen dus ja, nou ja, dat is eigenlijk mijn boodschap die ik heb. Vergeet vooral niet de lui die zich al jaren sterk maken voor ons zo'n moederstaal hoog te houden. En ik nogmaals, ik doe het niet voor volgers te krijgen, ik wil alleen die lui ook even op een voetstukplaatje. En Vero Ubu, Lotte, gang vooral door. Je zit goed bezig. Maar er zijn heel veel andere die zich ook inzetten voor de Limburgse cultuur en de Limburgse taal. En ja, daar heb ik nog één ding. Wacht, ik moet even een slok koffie drinken. Als de provincie subsidie geeft aan L1, onze nationale, onze regionale radiozender, mogen er toch ook consequenties aan hangen dat er 80, 60, 70% van in het plat uitgezonden wordt. Wat is dat nou voor een onzin? Waar zijn we met bezig, jongens? En nogmaals, hoe is voor het Limburgse schoot bezig? In Friesland, daar hebben ze het allemaal al voor elkaar. Dus waarom moeten we de raaier opnieuw uitvangen? Ga gewoon kijken daar waar het waargoed loopt. Pak die goeie dingen over. Probeer ze te verbeteren. Hoofd nog niet in. Dus begin er gewoon met. Begin er gewoon met. Hier zit er alleen. Nou, wie schoon is dat? Nou, daar ben ik toevallig van zitten. Maar om ik echt allemaal even een goed oordeel te zeggen, zal ik nog één pleitje opzetten. En dat is van Frans Pollux. En het geeft als volk. Het kent je allemaal. Ja, la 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 la. Gekke mensen. En gekke mensen, dat zijn we allemaal. Maar daardoor kunnen we wel de cultuur en de taal hoog houden. Niet te veel nadenken. Niet te veel regeltjes. Niet iedereen uitlachen. Blijf gewoon doorgaan. Met platkallen, platmoelen, plat zingen en plat lachen. Maar lachen kent in alle talen. Blijf vooral lachen. Het is een lang filmpje, ik weet het. Maar ik moest je even kwijt. Sorry ervoor. Ik zet het online. Grof me niet te volgen, ontvolg me maar. Maar kijk even het filmpje, gaan af. Dankjewel hè, tot ergens. Houd het goed, blijf gezond en zelige poos. Hoi.